Ik ben Marit de Weert. Ik ben geboren in Harlingen en opgegroeid in Heerenveen. En bij ons thuis spraken we Nederlands. Zeg, waar is de suiker? Kijk, daar staat hij. Nu woon ik in Leeuwarden en bij mijn werk in het theater praat ik een heel soort Friesk. Dus ik zit in een identiteitscrisis. En daarom ga ik op zoek naar mijn Friese identiteit. Had ik sinds wat pieken? Ja, Wat is jou dan? mesten, man met mesten. We zijn net op klompjes en messenloekers. Dat schijnt ruig stug volk te zijn. Nou, dat zijn hele gezellige, fleurige mensen. Die praten uit de neus. Oh, Ja. Ja, wij denken bij die Friesen altijd om één grote groep mensen, maar je hebt natuurlijk het geweldige onderscheid tussen de klaaikluten en die woordpieken. En die woordpieken, dat is heel bijzonder. Eigenlijk een heel iepe mierskip, die ben oerlewij komen en dat wil ik wel zijn dat die woordpieken ja, voor een groot pad afstammen van de soldaten die het mijn Napoleon je kaan binnen en je Hingenbleum binnen. Ze zijn wat voeler, misschien wat mediterraner, wat ja, hoe zal ik het zeggen. Dus het is een heel speciaal volkje en het is mooi dat we in Friesland die woordpieken erbij hebben. woordpieken en messen. Dat wordt wel heel vaak samen genoemd. En daar wil ik wel eens even wat meer van weten. Dus ik ga op bezoek bij Mark Storm, want die heeft wel heel veel messen. En hij is ook nog een echte woordpiek. Dus zoals het een woordpiek betaamt, zoek ik hem op in zijn hok. Dan mag je messen hier? Ja, klopt. En hoe bist u daar zelf aan? Nou, ik vind het wel leuk om wat dingen uit te vinden. En volgens mij ga ik het een keer in het begin op een YouTube-filmpje zien. Omdat ik dacht van, nou, dat kan ik wel eens proberen van oude file of een oude zaagblad. Om daar eens wat van te maken. En nou is een beetje meer de honger aan de hand. Dit is een mes, dat is een mak van het zaagblad. En ik flex steeds maar het blad uit een zaagblad bij. En dan lees ik er al je laagjes op. Dit is bijvoorbeeld koper. En er zit een stukje bjerkenskors tussen, van een bjerkenbeen. En dat is met al je bamboelaagjes van oude sneeplanken. En al die laagjes lim ik op elkaar. En dan schuur ik op het einde schuur ik daar de vorming tot het een beetje een comfortabel handvat is. Dit brengt heel veel verschillende ambachten bij elkaar. Het houtbewerking, het metaalbewerking. En de afwisseling vind ik wel mooi om verschillende dingen te doen en dat er dan één product ontstaat, zeg maar. Dat is één set maakt, nou ja, dus ik ben nuttig beroepend. Ja, we ben je natuurlijk in de Wadden en omdat ik het wel vreeg je, Ja. dat wordt altijd zijn dat ja, die meesten dat weer messenloekers. Ja, dat idee gaan mensen vaak wel bij, maar op het algemeen, ik zie haast nooit iemand, of ik ken eigenlijk haast net iemand die mijn meisje hier in de buurt rent. Nee? Nee, ik had het zelf verder niks, maar ik maak ze puur omdat ik het mooi vind om te maken. Maar persoonlijk ga ik nooit een mes bij me of ik neem nooit ergens een mes mee heen. Dus voor mij is het een beetje een vooroordeel inderdaad. En om erachter te komen of woordpieken nou echt zo temperamentvol en ongeduldig zijn als ze zeggen, ben ik hier bij de lichtpuntloos. Bedankt namens het lichtpunt. Ja. We hebben hier in het dorp 2 opvangboerderijen. Daar vangen wij mensen op die tijdelijk geen plek hebben in de Nederlandse samenleving. Dat zijn mensen van baby tot zo het men werken. De opbrengst van de lood samen te zeggen dat je het alle jaar naar de stichting. En ik zeg correct even om je heen, het is ook echt wel een sociale plak. Dat En is hoe het, belangrijk is het lichtpunt voor de omjouwing, denk je? Nou, ik denk van heel, als je daar vooraan bijvoorbeeld zegt dat die koffietafel zit, er is een categorie mensen die komt hier 3 keer in een week. Die komt binnen 2 uur en die duiken dat rijksdalen, die zullen wel eens even een rondje erin, maar die komen hier gewoon voor de gezelligheid, voor het praatje. Vaak zijn dat mensen die misschien ik wel wat eenzaam zijn of zo, maar dat weet ik niet. Ja. Nou, wij gaan op Strittenwest en daar zijn mensen woordpieken. Dat is wel wat een ongeduldig volk, temperamentvol, maar om hier te werken, maak je vanzelfs ook wel wat geduld aan. Nou, ik denk het woordpieken, dat valt nog wel een beetje mooi. Hè? Ja? Die namen hier ze misschien van vroeger wel eens dat iedereen maar een mes in de boek zou, maar in de praktijk valt dat wel een beetje mooi. Hè?
Ik heb nu allerlei kanten van die woordpieken gezien en het is een veelzijdig volkje. Maar wat vind jij daar nou eigenlijk van? Laat het weten in de comments hier onder dit filmpje. Doei!